Heel inkijken. Camera. We worden opgenomen. Op de televisie. Als ik nou kijk, waar moet ik heen kijken? Hier! Oh, dat valt eruit. Het ligt hier op. Hallo, dat hebben we al gedaan. Hi! Hallo! Even Hi! kijken. Kaartje even invullen met een e-mailadres. Oh, oké. Dan krijgen jullie een berichtje. Ja. En jullie op tv komen. Dat echt meen waar? je niet. Hallo. Echt waar. We hebben echt de Ja. tong uitgestoken. Kom in van hier. Dat is toch leuk? Ja, die is toch mooi? We hebben de tong uitgestoken. We gaan nu. We hebben enge bekken getrokken. Nee,